Klaske Talma is weer thuis na haar val van de tribune bij de opnames van het programma De Slimste Mens. Klaske en haar man Jan kwamen naar Hilversum om zo'n mijndend meidocht om het programma. Maar ze hebben net in actie jongen. Vlak voor de opname begon, voelden ze beiden van de tribune. We moesten bij een tribune op, een paar treden heen. En mijn man is wat voorop gegaan, want ik hier last van mijn rug en de heup. En toen zouden me even helpen, maar toen waren hier achteruit. En toen waren er 10 gordijn hang daarachter. Daar is er nog een stap verder en toen is er bij de helft vallen, 10 het gordijn hang. Heb ik haar dus meilutsen en ze is veroorvallen op precies. Dat weten we niet precies. Maar in ieder geval, ze is heel hard londen kan, want achter die tribune blikten, daar staan ook al die kersen en orenspullen. En waarschijnlijk is ze daar opvallen, want ze raasde uit van de pinnen. En het werd voor het wel heel duidelijk dat het net in water werd. Klaske is er het slimst ontaan. Haar heup is brutsen en ze had knieën de ribben. De medewerkers van het programma die wienen tegen behelpsem na het ongeluk. Ze hebben wel heel goed op gereageerd. Ze hebben, tenminste toen ik in Drachten kwam, bosken bloemen. En ze hadden wel iedere keer contact met je dochter gehad, hoe het met me ging. En dat was heel best. Vind je hem dat hun wat te verwieten valt? Nou ja, achteraf is het wel zo van, we zijn vallen en er weer geen goede afsluiting achter en we wisten dat ook niet. We konden dat niet zien, want daar hing een bedien. Maar nadien is in de veronderstelling best niet dat dit gebeuren kennen zo, maar de koer dus wel. En later is er ook redelijk op gereageerd en is er een betere afsluiting komen. De opnames van het programma gingen de jongen wel gewoon terug. En dus juggen Jan en Klaske hadden zo'n juiste pas in actie. Ja, het goed in. Ja. Hij is er al. Ja, zeker. En ik ben er aardige laconiek onder en rustig. Voel meneer dat.